is de grootste planeet uit ons zonnestelsel. Jupiter is van dichtbij bekeken door de ruimtevaartuigen Pionier 10 en 11. Deze toestellen zijn de gegevens over Jupiter naar de aarde. Ze maakten ook veel foto's van dichtbij. Op deze foto's waren bijzonderheden te zien die nog volslagen onbekend waren. We zagen precies hoe de banden in het dichte Jupiter-wolkendek in elkaar zitten. We zagen hoe de stromingen in de Jupiter-atmosfeer zich afspelen. Op veel foto's is slechts een stukje van de reuzenplaneet te zien. Maar wel een stukje vol boeiende details. Ook enkele maantjes van Jupiter werden van dichtbij bekeken. Saturnus is bekend als de planeet met de ringen. Saturnus is het voornaamste object voor de Nationale Sterrenkijkdag. De ringen bestaan uit stenen en gruis, ijs en stof. Allemaal deeltjes die om Saturnus draaien en die samen de ringen vormen. De ringen zijn heel dun, enkele kilometers. Maar wel heel groot, enkele honderdduizenden kilometers. De deeltjes zelf zijn klein, waarschijnlijk kleiner dan een meter. Voorbij Saturnus zijn de planeten nauwelijks meer waar te nemen. De zon is in feite niet meer dan een gewone ster. De zon valt alleen op omdat ze veel dichterbij staat dan alle andere sterren. We kunnen de zon het beste een grote gloeiende gasbol noemen. Het oppervlak van de zon is 6000 graden. We zien er enkele vlekken, dat zijn gebieden waar het iets koeler is. Maar ook in die vlekken is het nog altijd 4500 graden. In het centrum van de zon heerst een temperatuur van miljoenen graden. Bij die temperatuur worden lichte atoomkernen samengevoegd tot zwaardere kernen. Bij deze kernfusie komt energie, veel energie, vrij. Het is deze energie die de zon uitstraalt, die licht en warmte op de aarde brengt. In de rand van de zon nemen we uitbarstingen waar. Grote gasmassa's verheffen zich boven de zon en regenen terug op de zon. Eén zo'n uitbarsting is groter dan de hele planeet Aarde. We noemen die uitbarstingen protuberansen. Net als bij de maan vinden er bij de zon af en toe verduisteringen plaats. Deze beelden zijn in 1973 gefilmd in Afrika, in Kenia, toen de zon daar werd verduisterd. De Turkana-stam was angstig voor dit natuurgebeuren. Met dans en gebed werd het onheil afgewend. Intussen vond de verduistering plaats. De natuur reageert. Kippen gaan op stok. Het wordt echt donker. Er steekt een wind op.
Tijdens de totale verduistering, die hoogstens 7 minuten duurt, is de corona, de ijle gaswolk om de zon, goed te zien. De zon is ook speciaal bestudeerd vanuit het ruimtelaboratorium Skylab. Tijdens ruimtewandelingen moesten de belichte films uit de zonnetelescopen worden opgehaald. Zwevend in de ruimte, met een kabel verbonden met het moederschip, gaat een astronaut naar de telescopen. In kleuren die vanaf de aarde niet zichtbaar zijn, is de zon gefotografeerd. Opnamen in röntgen, ultraviolet en infrarood moeten onze kennis omtrent de zon vergroten. Omdat de zon de enige ster is die dichtbij staat, is het van veel belang ze goed te bestuderen. Wat we van de zon leren, geldt vaak ook voor de andere sterren. Er zijn sterrenwachten speciaal voor het onderzoek van de zon gebouwd. Dit is er zo een, de Kitt Peak sterrenwacht in Arizona, Verenigde Staten. De grootste zonnekijker ter wereld ziet er van buitenuit als een grote driehoek. Het beeld van de zon wordt opgevangen met behulp van spiegels die bovenop de driehoek staan. Dan gaat het beeld van de zon door de schuine buis naar beneden. Helemaal beneden zien we een zonsbeeld dat een meter groot is. De astronoom bekijkt aandachtig alle bijzonderheden op de zon. Kometen zijn niet zo heel zeldzaam. Elk jaar komen er zeker 10 voor. Zelden zijn ze zichtbaar met het blote oog. Een komeet is een grote, vuile sneeuwbal. De kern is 50 kilometer, de staart 100 miljoen kilometer. De ontdekking van een komeet kan leiden tot de uitgifte van een postzegel. Ook vele oude astronomische gebeurtenissen zijn op postzegels vereeuwigd. Dit is slechts een kleine greep uit de grote collectie sterrenkundezegels. In het zonnestelsel vinden we ook nog enkele duizenden planetoïden, rotsblokken die om de zon draaien tussen Mars en Jupiter. Ze inspireerden vele schrijvers. Stop! Iets onprettigs op radar. Zijn meteoren. Voordat iemand de koers kan wijzigen, wordt de ruimtekruiser door een meteoor getroffen. Botsing met de meteoor ontreddert de ruimtekruiser die onweerstaanbaar door het reusachtige schip wordt opgeslokt. Hallo, professor. We hebben alle controle verloren en we vliegen het ruimteschip binnen. Wat moeten we doen? Maar plots snort het geheimzinnige ruimteschip langs de planeet Mars en verdwijnt in het onbekende heelal. Alle mensen, geen verbinding meer. Wat zal er met hen gebeuren? Zal ik hen ooit nog terugzien? Soms treffen stenen uit de ruimte de aarde. Ze worden meteorieten genoemd. Een deel van de meteorieten zal afkomstig zijn uit de planetoïdengordel. De grootste meteorieten die de aarde treffen kunnen een gat in de aardbodem slaan. Er zijn enkele van deze kraters bekend. De grootste is in Arizona in de Verenigde Staten. Deze krater heeft een middenlijn van 1200 meter en hij is nu nog 175 meter diep. Geleerden denken dat hier 50.000 jaar geleden een 100.000 ton zware meteoriet is ingeslagen. Op de oude sterrenkaarten vinden we bekende sterrenbeelden. Ze vormen slechts een hulpmiddel om aan te geven over welk deel van de hemel, bijvoorbeeld de grote beer, we het hebben. Dit is de sterrenhemel als het donker en onbewolkt is. We kijken in noordelijke richting. Scopen kunnen we er vele zien. Al deze melkwegen, of beter gezegd sterrenstelsels, bevatten miljarden sterren. Het heelal is één grote verzameling van sterrenstelsels. Met de grootste telescopen ter wereld kunnen er nu al 10 miljard worden gefotografeerd.
vinden de volkssterrenwacht Simon Stevin in het Brabantse Hoeve. Dames en heren, goedenavond. Het is een van de locaties waar u terecht kunt vanavond op de Nationale Sterrenkijkdag. Daarover hebben wij al vermeld in de documentaire die u zojuist heeft gezien, De Mens in het Heelal. Het is een van de ruim 150 plaatsen die in ons land zijn ingericht om u te ontvangen, waar u vanavond met wat deskundigen kunt kijken naar de sterrenhemel en uw eigen observaties kunt doen. Voor het eerst kunt proeven aan astronomie. De volkssterrenwacht Simon Stevin is in 1961 opgericht en dat was aanvankelijk gesitueerd in Oudenbosch. Maar sinds 1970 bevindt men zich hier in Hoeven en heeft men een prachtig terrein gevonden, rustieke omgeving even buiten het dorp zelf. De sterrenwacht is er om de sterrenkunde te populariseren. Dat willen we ook eigenlijk doen met deze Nationale Sterrendag die vandaag op deze vrijdag gehouden wordt, georganiseerd wordt. Het is ook de bedoeling op deze volkssterrenwacht belangstelling te kweken, interesse te kweken voor de astronomie, voor de sterrenkunde, amateur sterrenkunde. Er zijn in ons land heel wat amateur astronomen actief. Een secundaire rol van de volkssterrenwacht Simon Stevin is het wetenschappelijk werk. Maar nogmaals, dat staat niet op de voorgrond. Het gaat erom om juist de sterrenkunde onder de mensen te brengen. Voor dit werk heeft men hier 11 telescopen staan, zoals deze die hier achter mij staan opgesteld en die ook vanavond gebruikt zullen worden. Verder heeft men 2 radiotelescopen. Pogingen dus om inderdaad aan andere beschavingen te laten weten dat de aarde een bewoonde planeet is. En sterrenkundigen zijn ervan overtuigd dat er andere bewoonde planeten in het heelal zijn. Hier in Hoeven kunt u niet alleen dat zien. Het is een vrij uitgebreide expositie die dus de titel heeft gekregen De Mens in het Heelal. Deze expositie is de hele maand juni geopend. U kunt er in ieder geval iedere woensdagmiddag, zaterdagmiddag en zondagmiddag naar komen kijken. Verder is de volkssterrenwacht met de expositie dus geopend op woensdagavond en op zaterdagavond. En groepen zijn altijd welkom als ze van tevoren een telefonische afspraak maken. Dat wat die expositie betreft. Een enkele opmerking over de Nationale Sterrenkijkdag. De objecten die vanavond bekeken kunnen worden zijn in de eerste plaats de planeet Saturnus met de zeer fraaie ringen. En ik garandeer u dat het werkelijk een sensatie is om dat een keer zelf te zien. Als u nog nooit door een telescoop heb gekeken, grijp dan vanavond de kans. Als u te ver van Hoeven afwoont, ga dan ergens anders naartoe. Maar probeer in ieder geval door een telescoop te kijken. U bent zelf mens en u woont in dat heelal. U maakt er deel van uit. Kijk eens om u heen. Het andere object wat wordt getoond op deze sterrenkijkdag is de maan. Dus het is bijna volle maan. Dat is een beetje ongunstig. De kraters zijn dan niet zo heel erg mooi te zien. De schaduwen zijn erg kort. Maar als de maan op is gekomen en zeker als u tegen 12 uur vannacht of misschien nog later gaat kijken, zult u een heel mooi maansbeeld te zien kunnen krijgen. En afhankelijk van de plaats waar u bent, zullen er ook zeker andere dingen worden getoond. Maar het is goed om te beginnen met deze objecten, met Saturnus en de maan, als een allereerste inleiding in de sterrenkunde. Wat u vanavond niet te zien zult krijgen, is natuurlijk de zon. Want die is op dit moment, terwijl de mensen volop hier naar Hoeven toestromen en hopelijk ook al naar de andere plaatsen, aan het ondergaan. De zon moet u overdag bekijken. En als u een kijker hebt, kijk er dan nooit rechtstreeks naar, want dat kan levensgevaarlijk zijn. Althans, wat uw ogen betreft. Uw ogen kunnen ernstig worden beschadigd. Als de zon hier in Hoeven wordt bekeken, dan kunt u heel fraaie plaatjes zien. En daarom ben ik nog even bij deze wand gaan staan. Dit bijvoorbeeld is een foto die op een volkssterrenwacht is gemaakt van de zon. Dit is de rand van de zon. En u ziet hierin een uitbarsting in de rand van de zon. U kunt dit soort zaken zelf in het zonneobservatorium van Hoeven komen volgen. En ik garandeer u dat het een sensatie is om die ster, de zon, een keer van zo dichtbij te bekijken dat u dit soort fenomenen ziet. Voor de rest denk ik dat ik u alleen maar kan opwekken om deel te nemen aan de Nationale Sterrenkijkdag. Het laatste nieuws en meer informatie daarover geeft nu weer Hans Engelman.